Dit wordt brood voor het gooien, dat zie je wel. Er zit er soms nog wel wat aardigs tussen. Jawel. Ja, er zit soms wel nagel naar spul, mijn kaartje en al. Maar dan gooi je meestal gewoon naar je dingen vet. Jawel. Maar de koppen erbij hebben, we moeten ook zien dat de ritsen wel goed binnen. Wat plakken wat smarig is, als kind voort, dat gaat voort in de zak. Dat gaat verplegen de hels. En dat hele smarige stikkende ding, ja, dan gaan ze weer om, want dan gaat er in een griezenzak en dan gaat het stort. En wat gebeurt je maar? Er zit al iets verder in, die komt gewoon uit het stortkaart. Nou, die moet er nog wel aan. Nee, dat moet ik gewoon voor. Als dat goed is, dan gaat het in de bak. En dan is het maar correct van, ja, is dat wat verkeerbaar voor de winkel. Nou, wat zei je ervan, Marijke? Kent nog of? Ik zal even zien. Ik ken wel je maaien. Goed Ik ken niks van. Goed keurt, nou mooi toch? Krijg nog een twaddelleven. Ja. Hier is een zak in de hand, we zitten op die kant. Ik dacht al, dat is ook net lekker. Kattenbakvulling. Soms dan krijgen we wel smalige klein ben, Ja. dan smieten we het eigenlijk voort in de zwarte, dan zien we het net in naai. Er zit echt een rotzooi dus tussen. Dus het is nou soms al wachten van wat komt er tussen mij. En de verrotte jou rond met je hand tussen terug. Die smarige hand, dat zei me niks. Nee. Wasje en we kleden. Ja, handwasje en we kleren, ja. Ja. Nee, ik denk dat het van thuis uit mij gaat. Ja? Ja, u zei wie de gemeente aan het werk. Dus die zit op een vuilnisauto. Dus het zit in de game. Het zit in de game, ja. Ik wie altijd thuis, want ja, ik hier ben, dus dan kun je stek net voort. En die ben nou als haar groot, dat die redden hun nou wel. En de jongste sectie in de Oost is 34. Wat een verschil. Ja, tussen die twee zitten er nog 8. Heel het zien bij. Ik ga het zien ben. Dus haast het zien bijna uit huis en toen dacht je, nou wil ik wel weer eens aan het werk. Ja, dan dacht ik van, nou kan ik wel weer eens even zelf, wel voor mezelf wat doen. Ik ben hier 2 dagen in de week. En dat is vrijwillig? Ja, dat is vrijwillig, ja. Wat bijzonder dat je dat doet. Je kan ik thuis zitten. Ja, maar dat vind ik niks. Ik wat om handen had. En dit gaat weer in de verkeer? Dit gaat van verkeer, ja. Hoeveel stukjes kleding heb je hier op een dag wel net door de hand? Een hele protte. Een hele protte. Ja, op ierbasis 6 tot 1200 ton. En dat krijg je helemaal door de hand. Dat krijg je wel je door de handen, ja. Dat is wat.